Op de A22 bij Grauw is vanmorgen bij een zwaar ongeluk een vrouw van 41 uit Lippenhuizen om het leven kwam. 2 oren rekken verwonnen. Het ongeluk gebeurde doet een autobestuurder een file te let zich. De bestuurder moest remmen en kwam het westen bij dik te stingen. Een vrachtwagen die erachter riet zich de file ik te let en botste op een stut van de file. De politie heeft een 22-jarige lijouter aangehouden in een onderzoek naar de in- en uitvier van drugs en het wietwasje van Jilt. De man volop toch zien opvallende financiële gedrag. Er is administratie in beslag genomen, die kost 2 auto's, een boot, een wenning en stikken groen. Skilder is het plak dat in verhouding de meeste mishandelingsvernuislaan plak vinden. Dat blikken niet onderzoek door RTL Nieuws. Vrienden hier ging het om 32 gevallen van mishandeling op het eiland. Even zijn woordvoerder van de gemeente binnen de cijfers vooral het gevolg van het lik-op-stik-beleid dat Simmerdij stappast wordt. Het eerste Apple Museum van ons land verdwijnt uit Friesland. In december was het museum open in de Oetrop, maar er binnen verschillende problemen met het gebouw dat het museum in zit. De voorzitter zei dat het plak te liets is en net goed toegankelijk is voor mensen met een behinding. Het Apple Museum verhuist naar het museumdorp Orvelte. Joen en vannacht opklarings en het vriest een gratis fjouwer. Morgen dan nemen de bewolking, maar het blijft droog. Het wordt 3 graden, maar het viel toch de eerste wind volle koude aan.